De zevende editie van het Curaçao North Sea Jazz Festival is momenteel in alle heftigheid gaande op het zonnige eiland Curaçao. De Curaçao Tourism Board heeft dit jaar gemeend om via loting twee mediapersonen en twee echtparen in de gelegenheid te stellen om deelgenoot te zijn van dit Jazz Festival 2016. De journalisten Carla Boetius en Steven van Frederikslust werden de gelukkige winnaars om namens hun respectieve mediahuizen ATV en Radio 10 het festival te verslaan. De twee andere winnaars, Natania Ahmad Moustar en Eon Vrede, kregen de gelegenheid om samen met hun partners te genieten van hoogstaand jazz, pop en reggae muziek. Gisteren is het festival begonnen met een gratis concert. Kassaf en Juan Luis Guerra deden de aftrap. Bijkans 12.000 personen waren deelgenoot van dit concert. Het Curaçao North Sea Jazz Festival heeft zichzelf opnieuw gepositioneerd als het grootste muzikaal evenement in het Caribisch gebied. Net als de voorgaande jaren hield de Curaçao Tourism Board met de promotie van het festival. De CTB en de North Sea Jazz Festival organisator, Fondation Bon Intention, werken samen voor de promotie van het evenement. Dit jaar heeft de CTB een totaal van 17 journalisten uitgenodigd en wel uit Brazilië, Suriname, Aruba, Colombia, de Verenigde Staten van Amerika, Venezuela en Sint Maarten om het evenement te verslaan. Ook zullen de internationale journalisten de kans krijgen om enkele van de attracties die Curaçao te bieden heeft te leren kennen.